Abonneer je op het YouTube-kanaal van de Koninklijke Landmacht en blijf op de hoogte van onze laatste missies en activiteiten. Ik ben Kimberly, ik ben corporaal, plaatsvervanger op de Panzerhaubitsen. Ik ben luitenant Niels, ik ben 31 jaar en ik ben pelotonscommandant van een Panzerhaubitser peloton. Mijn naam is kapitein Jaap, ik ben 34 jaar en binnen de battlegroep ben ik de bataljons vuurzenofficier. Ik ben wachtmeester Gijs, 34 jaar en ik ben vuurleider op de Bokser. Ik ben opperwachtmeester Mark, 44 jaar, batterijopperwachtmeester van de Alpha Wolven-batterij. Ik ben kapitein Bob, 30 jaar en batterijcommandant van de Alpha Wolven-batterij. We zijn al bezig met het laatste onderhoud voordat wij weer te velden gaan. Dat houdt in dat wij nou de laatste onderdelen aan het vervangen zijn, van binnen schoonmaken. Er is ook nog een motorblok gewisseld, zodat wij gereed zijn voor het scenario. Right now, this is 13 years right here. Yeah, we are gorgeous. So we are stationed here, Ghana, or we're going to be there, we're going to start the move. Het komt even langs. We bevinden ons nu hier in de EE Rome. We zullen daar gaan verplaatsen. We zijn al bezig met de handeling voor actie. Dat we nou gaan camoufleren en we zo meteen het veld in kunnen gaan. We zijn hier in Pabrade bezig met onze eerste grote schietoefening live fire met de Panzerhaubitsers in Litouwen. Dat doen we gecombineerd in een scenario. We hebben natuurlijk behoorlijk veel te maken gehad met corona. Een behoorlijk lange quarantaine achter de rug, die zeker invloed heeft gehad op ons trainingsprogramma. We hebben dat stap voor stap weer moeten opbouwen en uiteindelijk heeft dat dit resultaat opgeleverd. Een hele grote schietoefening in Litouwen, geïntegreerd met meerdere nationaliteiten en partners.
ben nou cadeaus aan het knopen. De cadeaus is zeg maar de deellading die er achter de granaat wordt gestopt, waardoor de granaat de schietbus kan verlaten. Dus! Klaar! Je bent vrij! Klaar! Je bent vrij! Op! Vuur af! En dat duurt straks allemaal in één keer af. Ja, kijk, dus met deze. Ja. We staan hier op dit moment in een tactische Bevo-straat. Tactisch zegt al dat we dit dus in het bos doen terwijl we al ontplooid zijn en aan onze opdracht zijn begonnen. Bevo-straat, bevoorradingsstraat, is dus een locatie waarbij we onze middelen en onze voertuigen gaan bevoorraden zonder dat we op een vredeslocatie of op een veilig kamp zijn. Dit gaat dus gewoon compleet beveiligd en de voertuigen zullen hier binnenkomen rijden en op een ordelijke manier voorzien worden van klasse 1, voedsel en water, klasse 3, brandstof en klasse 5, munitie. Hierna rijden ze door en zullen ze verder kunnen gaan met hun vervolgopdracht in een tactical assembly area of in hun firing positions. Let op release. Zeven, 8, 14, 15.
Nou, momenteel zitten wij in een TEA, dat is een Tactical Assembly Area. Ja, dat is een afwachtgebied waar we eigenlijk in verblijven tot wij een vervolgopdracht krijgen. Nou, en hier lopen we gewoon onze wacht, hier doen we gewoon eten en dan houden we onszelf tot uit gaan zet maar. De stukken die werken volgens het principe shoot and scoot, en dat zodra er één schot uitgegaan is, kan het gevolgd worden en dus weer teruggetraceerd worden van waar het vandaan komt. En daar kan dan een vijand vuur op uitbrengen. En door zo snel mogelijk weer weg te wezen van die plek, zet je jezelf weer in veiligheid. Wij als waarnemers gaan met de manoeuvre-eenheden het gevecht in. Wij zorgen ervoor dat als de manoeuvrecommandanten vuursteun nodig hebben, dat wij de personen zijn die dat gaan uitvoeren. Wij hebben hiervoor verschillende middelen tot onze beschikking. Voertuigen of uitgestegen. Als de vijand ergens verschijnt, dan maken wij een call for fire op en deze kunnen we uitschakelen met verschillende middelen. Kijkende nu naar de artillerie, kunnen we het doen met natuurlijk 155 mm high explosive. Deze kan je instellen op verschillende wijzen, waardoor je eigenlijk vijandspecifiek het doel kan uitschakelen. De verschillende methoden zijn point detonating. Dat wil zeggen dat de granaat ontploft op het moment dat hij op de grond komt. Andere instellingen zijn dat je hem op delay kan zetten. Dan zit er een vertraging in, waardoor de granaat eigenlijk pas ontploft nadat hij het doel al gepenetreerd is. Dit is bijvoorbeeld handig voor ingegraven opstellingen of in gebouwen. Daarnaast heb je ook nog de prox instelling. Dat is een instelling waarbij de granaat ontploft boven de grond, waardoor er op een groter gebied scherfwerking is. Dit is ideaal om uitgestegen personeel uit te schakelen. Half 1 fire mission. Als wij fire mission binnenkrijgen in onze boxer, dan nemen wij die aan via een voicebericht via de radio. Deze noteren wij dan. Deze gegevens kunnen we dan vervolgens in ons systeem invoeren. En deze gegevens zijn dan de locatie van de waarnemer en waar de bommen terecht moeten komen. Dit systeem rekent voor ons dan uit waar er heen geschoten moet worden. Dat geeft ons de keuze om te kiezen welke stukken gaan schieten en wat voor uitwerking wij dan willen hebben. En dat sturen we dan door naar de stukken als een fire mission. Zodat de stukken dan daarna uit hun hide kunnen rijden en gericht kunnen vuren.
Als het eerste schot gevallen is, dan gaat de waarnemer bepalen waar het schot gevallen is ten opzichte van de vijand. Vervolgens zal hij meerdere schoten uitvoeren om de vijand in te sluiten. Dus hij zal hem eerst in lijn brengen, links dan wel rechts. Vervolgens zal hij ervoor zorgen dat er een bom achter en voor het doel valt, waardoor hij zeker weet waar de vijand zich precies bevindt. Op het moment dat we binnen 50 meter zitten van de vijand, geven we nog een laatste correctie door naar de fire unit, waarna het fire for effect zal volgen. Het inschieten gebeurt meestal met 1 stuk. Het uitwerkingsvuur kan gegeven worden door een heel peloton, in dit geval 4 stukken. Onze uitzending zit er bijna op. Namens de Wolfpack, bedankt voor het kijken en heel veel succes. Dank jullie wel. Abonneer je op het YouTube-kanaal van de Koninklijke Landsmacht en blijf op de hoogte van onze laatste missies en activiteiten.